Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Het eerste, ik wilde zeggen, dit is ons logeerpartijtje. En ja, jullie denken, wat heb jij nou om je armen? Ik heb dit, Nutella of zo heet het toch? En Charlotte vindt het niet zo leuk natuurlijk, want wat ik nu ga vertellen, maar... Ja, hoe komt dit? Nou, het is niet mijn arm, gelukkig. Als iedereen denkt van, waarom heeft ze dit om? Terwijl ze het alleen maar vinger is. Net zoals die jongen die daar woont. Nou, het is zeg maar, als je zo heet dat je hand houdt, stroomt het bloed hiernaar. En dat gaat bonken en dat doet echt pijn. En je moet al, anders moet je elke keer je vinger zo houden, gewoon zo. Daarom zei ze, wil je anders zo Nutella? Want dan kan je tenminste je hand erin, hoef je niet elke keer zo te houden. En daarom heb ik dit, zeg maar. Maar wat er nou is gebeurd? We waren hier zo, we wilden net een vlog beginnen, deze vlog, in de middag. Maar zoveel gebeurt dat we gewoon niet meer in de middag zijn begonnen, maar in de avond. Want hoe laat is het echt? 9 uur of zo. Maar ja, dan beginnen we maar vanaf... Bij was het 10:09. Oh. 5:00. Nou, dat is dus best wel laat. En, hoe het is gebeurd. Ik slot al zo'n schaar in de hand. En ik zei, doe die schaar even weg. Of zoiets, toch? Mm-hmm. En toen zei ik, toen deed ze precies dicht wanneer mijn vinger ertussen zat. Dus er is niks van mijn vinger af of zo, denk ik. Volgens mij niks. Maar, ik wilde het gewoon niet zien. Zelf bij de spoed, niet spoed eisen, maar hoe heet dat andere ook weer? Dat hulp. Nee. Dat is hetzelfde. Wat zei je dan? Spoedeisende. Maar volgens mij iets... Ja, dat andere dat niet zo heel erg, maar dat toch wel. Het is namelijk in het weekend. En maar dus hebben ze dit er nu omheen gedaan. Maar het is dus niet heel erg of zo. Er is ook niks van mijn vinger af. Maar het ging per ongeluk. Het ging echt per ongeluk. Niet dat ze expres zo doen. Ze was zelf heel erg geschrokken, hè, Charlotte? Ze rende weg eerst en het maakt helemaal niet uit. Als je even weggelopen mag wel hoor. Maar het maakt helemaal niet uit en het maakt ook niet uit dat ze dit heeft gedaan, want iedereen kan het gebeuren. Het is namelijk echt ongeluk, zit natuurlijk in een klein hoekje. En ja, Charlotte heeft ongeluk net die schade gedaan en ja, het gaat zo snel. En niet dat jullie in de reactie moeten zeggen van sukkel of dom of dat en dat, maar dat is namelijk echt niet leuk. Het is ook helemaal niet zo heel erg, maar ik moet het toch even een beetje hierin houden. Maar je moet er ook helemaal niet aan denken. Helemaal niet aan denken als je dit ziet of gewoon niet en van stom of zo. Want het is echt niet zo, het is echt per ongeluk gewoon gebeurd. Maar dit echt even laat en jij ook slot, want ik snap dat je het niet leuk vindt. Maar ik moet toch even weten. We gaan dus een slaapfeestje houden, slot. Ondanks dat ik de vinger heb en jij hoofdpijn hebt en ik een beetje misselijk ben, gaan we het toch leuk maken natuurlijk. Want we zouden al hier logeren. Maar het is zo niet leuk om niet meer te gaan logeren. Wat we nu nog gaan doen is een film kijken. We gaan er gewoon eens omkleden. Bedden zijn al opgemaakt en we gaan gewoon... nog een leuk feestje van maken. En we gaan straks lekker slapen. Lekker de dag is er, hopen we. En nu ben je lekker thuis, toch? En dan hoef je ook niet zorgen te maken van... Ja, Charlotte heeft een beetje heimwee af en toe. Gisteren was ze met mij alleen. We waren namelijk bij Charlotte's oma aan het logeren gisteren. Van gisteren tot vandaag. Dat hadden we niet gevlogd had. Charlotte die... heeft een beetje heimwee, dus die dacht van goh, die heeft best wel vaak ook haar moeder gebeld. Want ja, dat doe je als je heimwee hebt. Maar hier is ze gelukkig lekker thuis, kan ze altijd naar haar moeder toe als ze... En je kan je aspirin altijd nog nemen, slot. Ik hoop trouwens, want... Ja, dat heb ik geen zin. Nee, het is ook heel vies, maar ja. Ik heb het gisteren ook al genomen. Maar als je hoofdpijn hebt, moet het, hè? Ja, maar ik heb geen zin in. Als het echt heel hard pijn gaat, dan moet je het ook... Heel hard. Oké, wij gaan dus even omkleden.
En ja, dus dat is het eigenlijk wat er gebeurd is. En dit is nu wat we gaan doen. En morgen gaan we misschien cupcakes maken. Ja, misschien Partij en Co doen. Nou, dat is niet misschien, dat gaan we gewoon doen. Partij en Co. Ja. Ja, dat hadden we voor vandaag klaargelegd. Maar dat hebben we echt niet meer gedaan. We zijn allemaal een beetje van geschrokken, dus ja, we wilden niet vloggen meer. Want ja, dus we zijn nu pas gaan doen. En het is altijd, sowieso altijd, 8:50. Ja, die klok loopt niet goed meer, maar... dus we zijn allemaal een beetje geschrokken, dus daarom hebben we niet meer vanaf maar de middag. Maar ik heb wel eerst hulp gehaald en toen ging ik pas weg. Wat heb je? Ik heb wel eerst hulp gehaald en toen ging ik pas weg. Echt? Ja. Wie dan? Mijn moeder, natuurlijk. Oh, ik dacht dat je vader dat had gedaan, want ik zei al tegen je moeder van... En volgens mij is ze hulp aan, maar toen bleef je zo lang weg. En toen zei ze, ja, ze is weggelopen en zo. Nee, ik bedoel, toen ik net zo deed. Maar dat was even, de camera stond nog een beetje aan. Maar, en nu gaan we omkleden dus. We zitten nu in onze kamer, in je kamer, in je slotkamer. te vaak kamer gezegd. Maar we gaan nu naar beneden om film te kijken. Wow, het is echt een rotzooi hier. Dat is altijd zo, hè? Oh. Nee, ik bedoel niet dat, maar ik bedoel als iemand gaat logeren. Oh. Ze valt zo. Oh. Ja. Even het ding dicht al nog doen zo. Nou, we gaan dus eerst even naar beneden. Ik ben geen ding. Oh, dat schrok niet. Nou, laten we maar naar beneden lopen en laten we dat maar doen. Mam! Doe je? Jezus! Ja? Ik ga naar beneden. Ja! Dag, doe! Doe! Oh. Ik bedoel het wel. Even mijn Nutella pakken. Vind je het leuk? Ik heb het keer dan wil jij weer op mijn bed. Nou, we kijken wel. Het ligt eraan hoe het ligt op mijn matras. En als het niet lekker ligt, mag je ook wel op mijn bed. Hoor. Het is zo donker, maar nu wordt het licht. Mag ik er een zootje van maken? Het is nu... Kijk je nog tv? Kijk je nog tv? En de... Dankjewel dat je hier wilde zijn. Wat ook heel Simmy. Mooi is. En dat is toch ontzettend belangrijk. Proost voor jullie. Simmy. Dat we nu op het, in het medailleklassement staan. Oh, dat is toch altijd heerlijk. Het heeft Simmy reageert niet. Nou, wat is het? 36 uur. Nee, Simmy. Ook niet. En daar staat Nederland laat op maar de achtste plek met één keer goud. Goud voor Anna van der Breggen. Wij gaan hier straks heel... Zit het teken aan het kijken? Gewoon teken 1. Het is heel spannend. En Simmy? Simba! Zo'n kontje. Vind je het leuk, Sil? Mm-hmm. Oké, het slot is spannend, moet je even zien. Hij staat nu even op pauze, omdat... Omdat Charlotte even iets boven is aan doen. Kan je mijn vingertje? Zo dik. Elke keer doe ik even zo, want dan mag het natuurlijk niet over het bloed. Dus dan moet ik even zo staan. En dan zegt Charlotte, Davy, weet je wel. Als iemand aan de beurt is, als je vinger opsteekt, zegt ze die naam. En nu doet ze dat zo flauw. Het was het zo even gedaan. Nee, grapje. Dat maakt echt niet uit. Dat is natuurlijk per ongeluk, maar echt zo irritant in je vinger. Oeh, het doet echt pijn.
af en toe. Nou. En nu zit echt spannend. Sikkie, oh my god. Hallo, we zitten nu in bed. Want ik zit nu echt. Nee, nu zit ik. Nu zit ik. En Charlotte ook. Oh. Nou, dames en heren, ik zit ook in bed. Oh, ik heb echt heel pijn aan mijn vinger nu. En jeuk. Oei. Hallo, jij hebt het gedaan hoor. Gaf je. Maakt niet uit, je had er al lang over gepraat. Maar we gaan nog één keer filmen als we echt. Nee, grapje, dit is ons laatste, want we gaan natuurlijk zelf. We gaan natuurlijk zelf ook nog even iets kijken, YouTube en zo. Oh nee. Want ik wil mijn mobiel terug. We filmen even af en toe met mijn en af en toe met je vlog. Ja. Nou, wat was het allemaal? Tot morgen. Wacht even, ik wil nog even goed zien per se voor de kijkers. Maar morgen komt deel 2. En deel 1 was niet zo heel lang, maar vonden jullie deel 1 alvast leuk? Gewoon doe een like. Like. En abonneer daar. Nee, daar. Ja, daar kan ook hoor. Nou, in de hoek. Ja, maar doe maar gewoon beneden. Ja, kan ook. Boven. Nee. Oké. Maar, maar, Oké, nou, we gaan nu slapen. En tot morgen. In deel 2. Wat is normaal? Ja. De moeder zei wat, dus dan zei ze zo hard. Ja, oké, doei.